Dan ga ik nu naar Maurice de Boer. Hij is namelijk chefkok bij de Ratskeller in Oken. En hij gaat vandaag lekker vlees voor ons maken. Maurice, wat gaat ze koken? Lekker vlees is vanavond een lamkarreetje. Ja. Ik heb er al in de oven zitten, dat kennen we al zien. Het is al het garen bij 180 graden ongeveer. Ja. En het zijn de ribjes, het filetje en ook het zadelstukje. En wat gaan we erbij eten? En dat gaan we daarbij eten petersilieworstels. Dus in Nederland zeggen ze pastinaken. Ja, pastinaak. Ja. Juist. En dat met een beetje knoflook en een klein beetje ratatouille van paprika's. En hoe noemt ze dat? Petersiliewortel? Petersiliewortel. Is dat Petersilienwortel. Oh, dat zeggen ze in Duitsland aan? Of, Ja, ik ben een beetje van Duits geworden. Ja. Maar is dat dan ook een Duits gerecht wat ze nog eens maken? Petersilienwortels is in Duitsland heel erg in, ja. Het is een soort van vergeten groente als je wil. Ja, maar dat is inderdaad erg lekker. Want hoe ga je soer maken dan? Ik ga hem nu koken. Ik ga hem blancheren en als het dadelijk gekookt is, dan doe ik hem halveren. En dan wordt hij gebakken in de olijfolie. Op het laatste moment. En dan kunnen we op het laatste moment het ratatouille eronder door en de beverse basilicum. Lekker. En wat heeft het over saus Daar heb ik de botjes dus en de parures van het lam heb ik daar aangebakken, aangesmoord met een beetje tomatenpuree. En dat doe ik met een beetje rode wijn, doe ik dat reduceren totdat het eigenlijk op dikte is en dan dus dat sausje erbij. Oké, en dan hebben we een lekker sappig lammetje. Een lekker karreetje, ja. Zo te is eten. dat. Ja, wat kunnen ze nog wel veel in Limburg? De koks nu wel in als ik nou in morgen ga, dan kom ik daar wel, ja. Maar verder eigenlijk weet ik. Oké. Ja, want in hoeverre verschilt de Duitse keuken dan van de Nederlandse? Het is een beetje zwaarder. Ja, in de regel. Ja, als je de klassieke Duitse keuken denkt, wordt er natuurlijk veel zwaarder gekookt met meer vet, varkensreuzel en dergelijke. Wordt er veel verwerkt. De porties in verhouding groter als in Nederland, als men dat wenst. Precies, als we aan de schnitzels denken, die dan moeten eigenlijk zeven ze al euro's. Het is ongeveer, laat ik zeggen, als de Nederlander schnitzel is, dan hebben ze misschien zo'n 150, 170 gram vlees. In Duitsland moet dat 220 gram zijn. En waarom? Waarom is dat? Ja, kijk naar de lui. Ik bedoel, die zijn nog zwaarder zeggen. Ze hebben meer gewoon, Die zijn nog ganz anders. Kan ik iets doen? Kan ik iets helpen? Nee, ik wacht maar even op een karreetje en dan zijn we er dadelijk klaar voor als we eten. Oké. Nou, dus er weinig voorbereidingen nu dan? Dus eigenlijk, ik heb de blokjes gesneden van de paprika. Dat is denk ik belangrijk, als men dus die paprika salveert, dat men inderdaad dus door die middelkernen door helemaal goed numt. Want dat is niet echt smakelijk. En men moet dus zorgen ervoor dat die pitjes er goed zijn, want dat geeft natuurlijk behoorlijk de scherpte in het gerecht. Wat nog lang als ze de rode wien dat ze daarbij gaat drinken, niet echt bevorderlijk is. Hè? Is dat heel scherp. Nee. Ja. En de verse knoflook is natuurlijk in deze tijd van het jaar bitter petersiliewortels. Dat is van mij gelukkig, geen gedroogde. Lekker. Ja, we hebben het al de hele uitzending eigenlijk over dubbelgangers. Hè? Heb je ooit gehoord gekregen dat ze op Emus Leaks? Dat kost bij dich niet eens vinden. Nee, ik stond meestal in de keuken. Dat zien ze niet.